Vandaag moet ik een Musty Flick of een Breezy Flick hitten met elke auto die ik heb op Rocket League. Uiteindelijk ga ik elke goal een cijfer geven en dan gaan we zien welke auto het beste is. Laten we beginnen met de beste auto, de Merc. Oké, let's go. First try. Ceiling Musty met de Merc. Dit kan natuurlijk niet fout gaan, want het is de Merc. Oh, wacht. Oh, shit. Oké, zo dan maar. Kijk, die was mooi. Die was heel mooi. Dat geef ik even sowieso wel een zeventje. De Breezy stellen natuurlijk dus ook. Dit was geen slechte, oké. Oké, dit is de auto waarmee ik het meest heb gespeeld. Dus hiermee moet het al eigenlijk gewoon in één keer lukken. Anders is het gewoon erg. Dubbel. Oké, kijk. Dat is hoe het hoort. Dit was wel gewoon gelijk even een Musty double tap. Maar ik denk dat ik beter kan. Dus we geven hem nog even een kans. Oké, gewoon ground Musty. Oké, kijk, dit is gewoon een goede ground Musty. Deze geef ik sowieso wel dikke 8. Oké, let's go, Dominus. Niet mijn favoriete auto, maar misschien wel de beste auto voor flicks en zo. Dus hiermee moet het wel lukken. Alsjeblieft, ga in. Oh, oké. Weet je, we gaan nog een keer met de Dominus. Dit kan beter. Ground play. Oké, die was een stuk beter. Die ging echt insane hard. Wacht even, hoe hard ging die? 119 voor een Musty. Ja, dit is een Breezy, maar dat telt ook natuurlijk. Het is nog steeds een Musty. Zo, die ging hard. Dit is denk ik de beste tot nu toe. 8,5. Oké, ik weet niet waarom, maar de Paladin ziet er echt uit als een goede Musty auto. Let op. First try, denk ik. Ik weet niet, maar ik heb zo'n gevoel bij deze auto. Oh, wacht. Nee, Thomas, jongen. Je bent zo slecht soms. Nee. Oh, die was mooi. Oké, weet je. Tweede kans is nog steeds goed. Ik heb vertrouwen in de Paladin. Jullie ook. Ik voel jullie vertrouwen. Holy moly, bro. Deze auto is insane. Oké, 3 keer scheef weg. Nu oprecht. Nu oprecht. Ja hoor. Ja, oké. Was het goed genoeg? Even kijken in de replay. Was het mooi? Op zich, ceiling. Dit was clean allemaal. Deze kon wel harder, hè? Oké, nog een keer. Nog een keer met de Paladin. Oké, even proberen. Dit moet lukken, toch? Ja, nu dubbel. Nice, die was clean. Die was heel clean. Dit geef ik oprecht gewoon een 8,5 deze auto. Want ik weet niet, maar bijna elke Musty is gewoon goed gegaan met deze auto. Oh, clean. Heerlijk. Oké, let's go. De Roadhog. Hij ziet er niet bepaald goed uit, maar onderschat een Roadhog nooit, hè. Deze auto kan letterlijk alles, als je wil. Joenk. Oké, die was echt niet goed. Maar niet uit. Ah, dit wordt hem gelijk. Part 2 met de Roadhog. Holy moly. Wacht eens even. Ik zweer. Dit is gewoon de Musty auto. Dit is gewoon 2 keer achter elkaar. Nou, niet 2 keer achter elkaar, maar dit is dus heel clean. Oi, oi, oi. Welk cijfer ga ik deze geven? Dit is denk ik gewoon misschien wel de hoogste tot nu toe. Een 9. Oké, let's go. De Fennec. Echt een standaard auto eigenlijk, maar goed. Zo. Ga er eens even in. Die wil ik terugzien. Dit is nog niet onze officiële try, maar die ging hard gek. Holy moly, dat kon een van de beste zijn als dat top corner ging. Volgens mij speel ik tegen een freestyler. Kijk dit dan. Deze man gaat helemaal gek. Nou, weet je, we laten hem zijn ding doen. Maar wij gaan voor die Musty Flick. Oké, deze guy geeft hem zijn ruimte. Dat is ook wel een keer fijn, want normaal in de unranked zijn het alleen maar ballchasers. Oh. Oei, oei, oei. Die kon heel mooi zijn. Oké, beter gooi ik gewoon even een goeie. Kijk, dit zijn ze. Wat? Hoe krijg ik dat 2 keer voor elkaar, dit potje? Oké, de Fennec die gunt me nog niet echt. Dit heb ik nu echt al 2 keer gehad. Oké, bro. Die vorige guy was gewoon geliefd. Dus nu moeten we het gewoon in dit potje gaan doen. Oké, dit is wel echt een hele slechte setup, helaas. Weet je, de Fennec is echt niet goed vandaag voor mij. Ik heb namelijk echt al 3-4 potjes gedaan. Dit is het beste wat ik heb gehit, want ik schoot gewoon constant op de paal en crossbar. En de Fennec krijgt van mij gewoon een 6, weet je. Ik heb een paar hele mooie schoten, maar steeds op de crossbar of de paal. Oké, let's go. De backfire is sowieso beter dan de Fennec, dat weet ik wel. Ik schoot vandaag echt alles mis met de Fennec. Hey, let op. Kijk, dit is wat een goede Musty double is. Deze geef ik gewoon oprecht ook gewoon gelijk een 8. Dit was veel beter dan de Fennec net. Bam, hoppa. Kijk, dit is lekker. Gewoon first try. Dit zijn de goede auto's. Oké, let's go. Met de lelijkste auto in de game, de Grok. Maar misschien wel de beste voor Musties. We gaan het zien. Holy moly. Dat is, het is een gekke auto, bro. Nee, maar dit is echt een unit van een auto gewoon. Oké, let's go. Grok overpowered. Alsjeblieft, score dit, bro. Nee, Thomas. Oh, jongen. Dit is heel jammer. Oké, let's go. De Grok is overpowered. Ik voel het. Alleen niet zo, bro. Wat doe ik nou? Oh. Oké. Ik dacht even dat ik die nooit meer kon hitten. Maar dit was gewoon een goede Musty dubbel. Wel een beetje ver, maar
Oké, ik weet niet wat ik de Grok moet geven. Ik had twee hele goeie, maar ik denk gewoon een 7. Oké, first try met de Esper. Kom op. Ik heb vertrouwen in deze auto. Ik weet niet waarom. Oké, dit was niet zo'n goeie. Maar niet uit. Kijk, dit is een hele mooie setup. Bam. Kijk. Dit is gewoon de Esper. Hoppa. Kijk, ik weet zeker dat de Esper beter kan, dus... Ga in. Ik wou net zeggen, bro. Oh, oké. Okay. Weet je, omdat we al een best wel goede goal hadden gescoord met de Esper, tel ik deze ook mee. Dit hoort gewoon in te gaan, bro. Kijk hem op de line bouncen. De Esper, hij voelt chill aan. Ik had een paar goede musties, maar ik geef hem een 7'tje gewoon. Kijk welke auto we nu hebben. We zijn letterlijk weer de bal. Kan de Scherp wel een musty flik? Daar ben ik benieuwd naar. Bro, en hoe? En hoe? Oh, jammer. Bijna first try. Jonk. Hoppa, de Scarab, bro. Deze krijgt van mij gewoon een dikke 8. Dit kan ook niet anders, weet je? Dit is gewoon insane. De Scarab kan alles goed. Oké, let's go de breakout. Ik was hem bijna vergeten, maar... Wow, oké. Dat was bijna insane. Ceiling musty. Oh, hoe zat er zoveel power op, bro? Deze auto is insane om flicks mee te maken, volgens mij. Nice, oké, dat is hem. Bro, de breakout is oprecht een van de chillste auto's om flicks mee te doen. Dus ik denk dat ik deze... Misschien wel een 8,5. Ik denk gewoon een 9, bro. Dit is echt een hele chille auto. Ik heb letterlijk alleen maar goede flicks hiermee gehit. Oké, hotshot, let's go. Bang, holy moly, die ging hoog, oké. Dat was niet mis. Hoppa, kijk, die is lekker. Dat was een goeie. Dat was een goeie. Ik denk dat ik de hotshot een... Sowieso 7,5 geef wel. De Ripper maakt altijd zo'n raar geluid. Maar dat maakt natuurlijk niks uit voor musties. Dus let op. First try met de Ripper. Insane auto. Ik wist het, bro. Let's go. Deze krijgt gewoon een dikke 9 van mij. Ik weet niet. De Ripper vind ik altijd al chill. Ik heb hier namelijk ook echt lang mee gespeeld. Maar je ziet het. Hij pakt het gewoon helemaal goed op. Oké, laten we kijken of de Venom hetzelfde kan. Misschien was een 9 een beetje hoog voor de Ripper. Dus ik maak het even een 8. Want zo bijzonder was het nou ook weer niet. Oké, dit ook niet. Dit ook niet. Oké, de Venom gaat zichzelf bewijzen. Ik voel het. Jammer. Oké, deze keer wel. Deze keer wel. Junk! Kijk! Dit was een mooie musty gewoon. Dit was ook gewoon pure musty zonder enige aero. 107 km per uur. Dit vind ik wel een hele mooie. Dit is misschien wel een goede... Wat zou dit zijn? 8,5 denk ik. Oké, ik ben oprecht heel erg benieuwd hoe we met deze auto een musty flick gaan scoren. Kijk deze voorkant, bro. Wat is dit? Maar we gaan het proberen. Tegenstander raakt de bal gewoon niet aan. Dan doen wij het maar. Oké, musty flick 1 met een nomad. Junk. Dubbel. Oh, oké. Deze auto is gewoon OP, gast. Check dit. Nog een keer, let's go. Bang. Bruh. Bruh. Oh ja, dit is een mooie setup. Hier zegt een nomad geen nee tegen. Bruh, wat is dat voor slecht schot? Wat doe ik nou? Het was zo'n mooie setup. Oké, ceiling mist hij dan maar. Let's go, Nomad. Nomad OP. Ja. Nice. Dat was hem. Oké, als ik zou moeten gokken, geef ik de Nomad eigenlijk even wel een solid 8'je voor deze. Maar hij was in het begin wel heel slecht. Dus weet je, 7,5. Dat vind ik wel goed zijn voor de Nomad. Laten we even kijken wat de X-Devil kan dan. Op zich is dat oprecht gewoon een prima auto, dus... Ik denk dat de Musty hier ook al mee moet lukken. Dit was echt heel slecht. Oké, maar dit was nog niet goed genoeg. Dit was niet goed genoeg, denk ik. Even kijken, 105 km per uur. We gaan het bekijken. Was dit mooi genoeg? Nee. X-Devil kan sowieso beter. Oké, let's go. Dubbel? Oh, als ik dat dubbelde, hè. Dan was het misschien wel een van de beste geweest. Er zat zoveel power achter. Oh, jammer dit. Ik ga gewoon letterlijk voor de perfecte setup nu. Dat er eigenlijk niks fout kan gaan. Ja, weet je, het is een ceiling musty, het was alleen geen dubbel. Weet je, we pakken het gewoon het gemiddelde van deze twee afgelopen schoten. Ik geef de X-Devil wel een 8, omdat ik ook bijna die musty dubbel scoorde, dat was insane. Echt, vroeger speelden zoveel mensen met deze auto, nu is het alleen echt een van de minst gebruikte auto's. Hé, hey, rustig tegenstander. Oké, laten we even trui nummer 1 gaan doen. Ik heb wel een goed gevoel voor de Takumi, ik weet niet waarom. Mooie setup. Mooie musty, top corner. Nee, oké, wordt niet gegund. Jammer. Oké, nog maar een keer dan. Tegenstander laat met rust. Nice, oké. Die is weg.
Zo, daar zat power achter, gek. Okay, let's go. Ceiling Musty, Takumi. Dubbel. Oké. Niet slecht. Even kijken wat cijfer die geven. Dit was wel een zeventje. Die was gewoon clean, die was rustig. Oké, Zippy, here we go. Laat jezelf zien. Dubbel. Zo. Dit was een hele snelle goal. Dit was, dit is denk ik de snelste die we hebben gehit. En de tegenstander wordt boos. Hij heeft dit nog nooit gezien in zijn leven volgens mij. Dit is een dikke vette 8,5. Volgens mij hebben heel weinig mensen deze auto. Dit is namelijk de Twinzer. Maar dit lijkt eigenlijk gewoon op een Octane. Maar dan met een open gekachtig iets. Laten we kijken of die ook voelt als de Octane. Want dan is het een Easy Musty namelijk. Joek. Nee, oké, die was slecht. Die was heel slecht. Oké, poging nummer 2 op deze. Kijk, dit zijn ze. Oké. Deze kan op zich wel tellen. Dit was wel een hele mooie eigenlijk. Alleen als hij iets hoger was, dan was het misschien wel een winnaar kon het zijn. Welk cijfer geef ik dit? Ik denk... Nee, weet je, we gaan nog een keer met de Twinzer. We gaan nog een keer. Hij was mooi, maar hij was niet mooi genoeg. Oké, precies hetzelfde schot nu. Maar dan nog mooier. Holy moly, als ik dit score? Nee! Dat had echt potentie. Dat was echt zo mooi geweest. Shit, ik heb de Twinzer nu wel heel veel kansen gegeven. Dus laten we het gewoon houden op een 7,5. Want dat eerste schot was mooi. Maar dit was niet heel mooi. Oh, als ik die 1 had gescoord, dan was het een winnaar geweest. Dan kon het oprecht een 9 of een 10 zijn. Oké, zoals jullie kunnen zien heeft de rood ook het hoogste cijfer. Namelijk een 9. Maar ik ben heel erg benieuwd welke goal jullie het mooiste vonden. Dus laat dat me weten in de comments. Als je dit soort video's nou leuk vindt, doe even een blauw duimpje omhoog. En abonneer op mijn kanaal.